Moai Fuort, Marlisa. We zijn nu even 2 dagen hier en dan zit de bouwvakker weer op. Hè? We moeten volgende week weer aan het werk. Ja. Ja, je zit hier lekker te genieten. Wat heb je biedt aan? Nou, gewoon even lekker, even vis, even de rust. Hè? En nou, gewoon even lekker eruit. Ik kan hier lekker mijn hoofd even leegmaken. Hè? Dus dat vind ik het belangrijkste. Ja. En wat bieden? Ja, nou ga ik beet. Maar nou kan ik hem niet ophalen, want jullie staan ervoor. Dus ik laat hem maar gewoon even doorbijten. Nee, maar gisteren had ik een paar mooie gevangen, ja. Oh, een paar grote. Ja, ik had gisteren al een van een 48 centimeter. Ja. Maar ik vang ze en ik gooi ze direct weer terug. Dan moeten we die hangen maar ophalen, je net? Deze keer niet in de pan, hè? Nee. Misschien hadden ze zichzelf wel vastbieden, hè? Ja, dat komt er dan wel. Nee. Nou, dan hel ik hem heel voorzichtig er weer af. Zie. En dan smeren we weer om. Hoppa.